Minister Schultz opent de heekdagen feestelijk met de ontbleting van dit kunstwerk. Met daarop tal van bekende ljouters. De minister is ervan overtuigd dat de heek om ljout belangrijk is voor de hele provincie. Heel veel van het verkeer ging natuurlijk door het stedelijk gebied heen. Dus dit lost een leefbaarheidsprobleem op. Maar het is ook gewoon goed voor economische ontwikkeling van dit gebied. Omdat je nu gewoon minder opstopping hebt, betere doorstroming en dus ook aantrekkelijker bent om te vestigen. Dus het slaat 2 vliegen in 1 klap. Om 10 dagen gaat de heek om ljout pas officieel open. Een spannende tijd, want er moet nogal wat dingen worden. We maakten net een rondje en als je zo die aquaducten bekijkt en ziet hoeveel werk er nog moet gebeuren, dan kun je eigenlijk met eigen ogen wel bedenken dat het heel spannend gaat worden. Ik denk ook niet dat het de 18e helemaal af is. De weg kan goed gebruikt worden, maar goed, er zullen nog wel wat werkzaamheden verzet moeten worden om het echt af te maken. En zolang er nog geen verkeer hoe de heek in de raast, maar je meestal de route alvast verkennen. 10 dagen lang binnen er tal van activiteiten. Onder andere zal er een toneelvoorstelling plakvinden over Mata Hari, een pianoconcert van de componist Richard Hageman, dat wie een Fries die nogal wat Hollywoodmuziek maken heeft, een viskwedstrijd in het Van Haringsmakanaal, dat is er letterlijk in onder heekslaamkist als het was. Mijn band zal het nodige gediend worden op de website van vrijbaan.nl, kun je daar alles over omvinden.